Er was deze week nog het werken in het oude hotel De Abdij en restaurant De Refter. Geduurd na een uur van sluiting werd je als feestlocatie. We zitten dicht bij de markt en dicht bij de IJsfontein. En dat is natuurlijk een hele mooie trekpleister. De meesten willen het graag even een keertje zien. En we hebben natuurlijk een hele prutte ruimte, maar een mooi uitzicht. Je kan wel zeggen dat er een prutte winkels bij mijn kamer. Hij van Sinderen, wie vroeger had een meubelzaak, had een heel skoft tichtwest. En dus op dit moment zitten we een nieuwe meubelzaak in. Dus je merkt toch dat, doordat er hier een prutte verloren is, dat er ook wel weer wat leven in de brouwerij is wat betreft winkels en detailhandel en dergelijke. De markt, het plak dat de IJsfontein stiert, is flink opknapt. Wel ten koste van een gruttal parkeerplakken. Het is nog net compenseren. Maar het smiet ook wat op. Je merkt gewoon dat het een wat toegankelijke plak is. Je komt er net alleen nog meer om van je auto op te halen, maar je kinderen lekker even een ijsje eten op een bankje.